Het gaat over het verhaal van Friesland. Je hebt allemaal dingen die uit Friesland komen en dingen die hier gebeurd zijn in Friesland. Ja, ik sta bij het runeschrift. Het is van een walvisbeen gemaakt. Deze hebben ze gevonden. Toen stond er runeschrift op. Maar de Fries kon het niet lezen. Dus het was een soort van geheim schrift. Je ziet hier een poppenhuis. Er staat een bed in met een heel mooi dekbed. En het behang is ook heel leuk. Het Valhalla is de hemel, maar dan voor een ander geloof. Een koning van vroeger. Hij wou dus christelijk worden, gezegend water. Ja, dat je daar dus in gaat. Maar toen hij met één been in het doofpont zat, toen dacht hij van ja, mijn ouders die gaan naar het Valhalla. En ik wil ook naar mijn ouders, dus ga ik maar niet christelijk worden. Dit zijn vuurstenen, 12.000 jaar geleden. Die maken een vuur als je zeg maar, tegen ze aanslaat. En dan komen er vonkjes en met dat vonkjes kan je weer vuur maken. Dit is het zwaard van Krutsbeer. Dat is een man die vroeger echt geleefd heeft. En die heeft deze ook gebruikt. Zo'n grote man met zo'n groot zwaard. Zo leren mensen ook dingen over verschillende geloven. Ik kende dat geloof van het Valhalla helemaal niet. En nu weet ik ook een beetje wat het is. En ik vind het verhaal zelf ook heel interessant. Dus dan vind ik het echt best wel leuk dat je hem ook kan kijken, want het was zeg maar wel iets van echt Fries. Nou, je ziet hier een hele grote tand van narwal. Toen dachten ze dat het een hoorn was, wat meestal ook bij eenhoorns is en zo. Dat is een soort paard met een hoorn, maar het klinkt een beetje apart. Dus. Dit is het bloederige bloedwraakmes. Wraak betekent dat die andere het ook had gedaan en dat je hem dan terug gaat pakken. En dan mag je met 10 mes mag je dan iemand vermoorden. En dan moet je alles achterlaten, een muntje en dan dat mes ook. Hebben ze bewijs dat hij iemand heeft vermoord van hem. Dan denk je van, was er vroeger geen wet of zo en hoe deden ze dat? Eigenlijk omdat je nu niet meer iemand mag vermoorden, omdat het een beetje raar is. In de Verenigde Staten heb je dan de doodstraf en dat is ook nog super raar. Deze vrouw die werd in een boomstam begraven. Dit is denk ik een belangrijk iemand, omdat ze er heel erg aardig uitziet en omdat ze een ketting om heeft. Dingen die nu heel erg bekend zijn, die iedereen nu nog heeft. En dan misschien dat die later wel heel erg mooi en antiek zouden zijn. Bijvoorbeeld een telefoon. Iets met gamen. De vlag van Friesland die kan altijd veranderen. En dat we toch dan denken, oh dat is eigenlijk best wel ouderwets. Terwijl het vroeger best wel hip was. Ik heb 1 schoentje en dat is van mij en mijn zus geweest. Die hebben we allebei gedragen. Maar ik heb er nog maar 1, dus dat is wel heel bijzonder voor mij. Ik denk dat het hetzelfde is hoe wij nu naar de spullen van vroeger kijken. Ja, het komt echt uit Friesland. Dus daarom vind ik het ook wel leuk dat het in het verhaal van Friesland is.